Depressie overwinnen. Een paar tips. Ontken niet dat jij je somber voelt. Door gevoelens weg te stoppen, worden ze niet minder, en de kans is groot dat ze zelfs erger worden. Praat over je gevoelens met mensen die je vertrouwt. Breng structuur in je leven. Door op vaste tijden te gaan slapen, op te staan en te eten, kan je helpen om meer grip op je leven te krijgen. Laat je niet overwinnen door je somberheid. Beweeg regelmatig. Dat hoeft niet een. Heel zware, lichamelijke activiteiten zijn, een stukje wandelen, of fietsen, is vaak al voldoende. Door te bewegen, wordt er een stofje in de hersenen aangemaakt, endorfine, waardoor je je geestelijk, maar ook lichamelijk, beter voelt. Gebruik je sociale contacten. Andere mensen kunnen een goede afleiding, of steun, voor je zijn. Maak bewuste keuzes. Als je ergens bewust voor kiest, krijg je meer grip op je leven, en dat helpt om de depressie te overwinnen. Zet je in, voor een bepaald doel, dat je aanspreekt. Daardoor voel je je nuttiger. Realiseer je, dat niemand perfect kan zijn. Niemand kan alles, perfect, doen, en als je dat wel van jezelf, eist, leidt dat vaak tot, teleurstellingen, stress, en lichamelijke ongemakken. Eet gezond, en, gevarieerd. Een tekort aan, gezonde voedingsstoffen, zorgt ervoor, dat jij je lusteloos, en somber, voelt. Ga naar buiten. Zonlicht en frisse lucht hebben een heel, Positieve invloed op je stemming. Doe leuke dingen. Dingen waar je plezier aan beleefde voordat je in een depressie terecht kwam. Onderzoek waarom je in een neerwaartse spiraal terecht bent gekomen. Als je weet wat de oorzaken zijn, kun je eraan gaan werken om ze op te lossen. Ontspanningsoefeningen en meditatie kunnen helpen om je tot rust te brengen.